Eten op squallen is juist het thema van de lessen. De Amerikaanse studenten vertellen over haar lunch op squallen. Maar debat nog volle meer. Amsterdam en Waterin staan onder andere op het programma. Maar wel voor de laatste keer. Want het schip Half Moon, dat ooit de uitwisseling plakvoen, is net meer beschikbaar. En we in al die jaren toch een goede klas, een goede 30 band hebben mij niet bekend in Amerika. Voor die wie het heel bijzonder. Ik voor de Amerikaanse leerlingen wie het heel bijzonder om eens een keer boeten de landsgrenzen te zien. En ja, dat is echt heel jammer dat dat nou gebeurd is. Want zo'n uitwisseling is goed voor je taal en oren-dingen. Je leert er misschien wel meer van als een gewone lesweek. Dat je met elkaar praat en dat je dan echt gewoon een gesprek begint. En dat is ook wel af en toe wel lastig, zeg maar, als je dan dat niet gewend bent, zeg maar. Maar ja, dan zit je bij eigenlijk wildvreemde mensen en dan moet je Nederlands praten en Engels. En het is, ja, dus het sociale, dat is wel verbeterd bij mij, zeg maar. Verschillende thema's worden besprutsen. Een daarvan is de politiek in Amerika. If you have any questions on Donald Trump, you'd like to ask him, this is the opportunity. Okay? We binnen benijd wat de jonge Amerikaanse Kira Weston vindt van de meest besprutsen man van de United States of America, Donald Trump. I think Donald Trump is sexist and racist and not very smart. He's not your favorite candidate? No, he's not. It's my worst candidate ever. Snel gaan de Amerikaanse studenten waarom naar haar eigen land.